Welkom bij rond de tafel gesprek van de afsluitende gewastoer. Allemaal een heel jaar alle 10 aardappelpercelen en 7 uienpercelen in jullie vakspecialist gevolgd. Dank daarvoor. Wat is een goed uienjaar? Als het gaat natuurlijk om opbrengst, ja, dan had het natuurlijk absoluut beter gekund. Als het gaat natuurlijk om een stukje opbrengst en prijsverhouding, waar het natuurlijk om gaat. Want je moet natuurlijk zorgen dat je je kostprijs eruit boven tafel probeert te krijgen. Ja, en dan is een beperkte groei natuurlijk ook wel op zijn plek. Dus ja, dat kun je van twee kanten benaderen. Van de andere kant, we hebben natuurlijk te maken gehad met een hele droge winter. Droog voorjaar automatisch. Koud ook relatief, dus een hele trage start. En ja, dat hebben we natuurlijk teruggezien uiteindelijk in de opkomst en ook de ontwikkeling van uien. Nou, en we weten ook van op het moment dat die trips één keer in je gewas zit en hij wordt niet goed bestreden, ja, dan gaat die ui uiteindelijk volledig ten onder op het moment dat je het niet goed hebt aangepakt. Het is een taaie rakker, alleen gelukkig leren we hem ook steeds beter kennen. En dan weten we dus ook van hoe we hem beter kunnen bestrijden. Dat eigenlijk als teler zijnde heb je zoveel uitdagingen in het groeiseizoen waar je op moet anticiperen. Dus toen was eigenlijk vrij snel de link gelegd naar planticiperen. Ik denk dat in het begin de benadering van het telen van innovators niet helemaal correct was. Dus de afgelopen 10 jaar is ook wel veel geleerd van hoe je moet telen. Richt eerst je energie naar ondergrondse delen. Hij dwingt inderdaad groei naar beneden toe. Ja, met om de hele fijne wortelhaartjes. Die maken het verschil in opname van vocht en voeding. Dat wilden we met de Visio Max in de aardappel en ui ook aantonen. We moeten kijken of dat we een goed wortelstelsel kunnen creëren onder de aardappels. Dat kunnen wij met die wortelhaartbevorderaar kunnen we dat doen. Het gaat erom hoe worden die mineralen opgenomen en benut en omgevormd tot plantweefsel. Ook van het bewaren van producten kan eigenlijk beter en dat is puur door een constant klimaat in de bewaring te creëren. Met een constante temperatuur en een constante vochtigheid die je wilt. Wat wij doen is koelen in de cel waarmee we dus kunnen drogen als we dat willen. Koelen is dus ook drogen, maar we doen het aan de andere kant, zeg maar, we halen het vocht uit de lucht. Alleen we zorgen er wel voor dat het product op temperatuur blijft, zodat het eigenlijk de hele dag door kan drogen. Bewaren is eigenlijk van maximaal vocht in je cel doen en proberen het maximaal vocht aan het einde van het seizoen te kunnen verkopen. En dat is wel iets van alles vocht wat je onnodig eruit blaast. Ja, dat is gewoon geld. Jullie bedanken voor de inzet, bedanken voor de toevoegingen die jullie aan tafel gebracht hebben.